Bij binnenopvang de Lietse Piekjes in Noord-Burgum is het juist waar om boeten te watchen. Een groep van toverben van waar de ouden druk onder het werk binnen. Sas jocht het regeer het graag en eindelijk zoenen nog meer heiten en memmen onder het werk matten. Dus wordt er 290 miljoen extra investeerd. Dat zal helpen, is de verwachting. Ik denk dat het financieel aantrekkelijk is nog voor de ouders en voor de verzorgers. Dus het zal, ik denk wel drukker worden op de opvang. De oudere jaren had de binnenopvang flinke klappen kregen. Door bezuinigings moesten de mensen uit en gingen locaties dicht. Want ouden houden de band thuis of die gingen naar Paken en Beppen. De opvang wie voor een soort mensen gewoon wij te duur. Ik weet nog toen u jonkje hier steeds met 3 dagen in de week hele dagen kwam, dan wien wij nog €100 per maand kwijt aan opvang. Dat is toch een fors bedrag. En dat je zorgt dat voor heel veel vrouwen die part-time werken, ja, die dragen bijna hun hele salaris al aan kinderopvang. Dus dat is best een lastig iets voor ouders. Met de 290 miljoen euro van Prinsjesdij is er yield vast zo'n 1000 extra banen in de binnenopvang, is de verwachting. Verder zullen in alle gedachten zo'n 50.000 werkende heiten en mem weer gebruik van de opvang. Want door de hegere tastslag wordt het volle goedkoper. Ik schat dat het dus een paar tientjes in de maand schelen gaat. En dus het is toch altijd voor mijn naam. Als ik zo het erin van de jaren uitdoen gaan kinderopvang, dan is dat best een heel groot bedrag. Dus alles wat je daar dan weer van waarom krijgt is mooi mijn naam.